Ik ben vandaag niet alleen, maar met... Nog. En dat ben ik. Ja, ik ben Jinte en ik zing bij het kinderkoor van de Limburgse Koorschool. Ik ben Noor en ik zing ook bij de Limburgse Koorschool. En daardoor zijn ik en Jinte vriendinnen. Kijk maar eens mee wat wij allemaal doen. Dit is de koormap. Wat gaan we zingen? Waar is hij nou? Ah, hier. Let us sing together, one and all a joyous song. Ai, Alibaba ruikt het goud. Auw, wee, Awimbawe, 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 awimbawe. En we maken vooral heel veel lol. Cadeauze, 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 de koning gaat verhuizen. Maar ach, die arme koningin, oh jee, die kan er niet meer in. Wat hindert dat hindert niets. De koningin gaat op de fiets. Hoi! Vond jij deze video superleuk en wil je ook met ons zingen? Ga dan naar limburgsekoorschool.nl. En daar kan je meer zien over ons. En dan kan je ook kijken of je er misschien wel op wilt om een keer te proberen of zo. Doei!